Het multifunctionele squalgebouw de Boerkerij in de Ljouwerwijk Techem maakt 4 jaar na de opening alweer dicht. De goede 200 ben van de basisscholen en de 60 die de broekmaatje van de benopvang worden 2 maanden lang onderbracht in neetgebouwen. Soms de opening binnen er al problemen, zo weer er geregeld lekkage. Een huis aan de Herenwal op het Jereveen is voor onbetierd uitbaand. De brandwacht heeft grote moeite om het vuur onder controle te krijgen. Ook de brandwacht voorkomen dat het vuur oorstoog naar andere gebouwen. De oorzaak van de brand is nog net bekend. De rekken net in verwoenen. Een grote ziekactie juist bij Schiermonnikoog naar een vermist zielskip. Het schip met 4 volwassenen en 3 ben, die jeder op een dag de Waadzee op. Toen het schip net op tijd waarom weer in de haven van Schier sloeg een familielid alarm en waard een grote ziekactie op touw zetten. Uiteindelijk kwam het schip de haven in, de bemanning hier net in de gaten houden. Joen en vannacht dan in de bewolking, volgen toch Rijn. Het wordt een gratis trekje. Morgen is een soort bewolking en wat Rijn. Middags klart het op. Bij een temperatuur van 22 graden ziet er een zwakke eerste wind.